Volgens Joesius een 11e. Ugge, de oude boerigheid voor het jaar 2016. Terug de persoon. Een fok. Vorske. Antwoord is nee. Pech voor die tegen. Maar nou, de vraag. De hoogheid van Tegelen. Ja. Dreugde. Nee, ik zeg het anders. Heette in een kale kiebus. Heette in een kale kiebus. Nee, de heette niet.